ben aartsengel Haniel. Ik verschijn in je leven als teken dat je wordt uitgenodigd om de liefde in jezelf te laten ontwaken. Voor jezelf en voor het leven dat je leeft. Je bent geliefd in deze schepping, ook al denk je soms van niet omdat het gedrag van mensen liefdeloos is of omdat jij jezelf niet met liefde kunt omringen. Maar in werkelijkheid is jouw ziel een splintertje licht dat gemaakt is uit de adem van liefde. Je hoeft niet naar liefde te zoeken, je bent het al. One day will be as 1,000 years. One day, heaven will be a reality. Heaven will be a reality. When the saints will finally see those streets of gold and that beautiful crystal sea. But it will be just a memory. The life will be for eternity. Yes, one day, heaven will be a reality. Talk about your loved ones gone before, standing beside them.